Misschien kennen mensen het wel. We staan weer in de keuken. En waar staan we? In de kookstudio van de Gouden Leeuw, in Bechem. Ja, we zijn er een keer eerder geweest. Toen stonden we er met kinderen. En nu staan we er met de grote keukenbaas en de assistent zelf. Of? Ja, dat is de chef-kok. Ja, dat is ook een groot kind, zou ik het al noemen. Maar die draait hier de keuken, ja. En ik mag hem af en toe assisteren. Ja, en normaal zien we die natuurlijk niet, maar nou een keer wel. Jullie hebben ook iets bedacht om te gaan doen met de tijden van corona. Ja, en toch een hele lastige, moeilijke tijd voor veel mensen. Ikzelf, wij zijn gesloten, dus dat is al vervelend genoeg. Maar ja, we hebben allemaal te eten, een dak boven ons hoofd. De oudere mensen, mijn moeder, maar nog veel moeders en vaders, die zitten thuis. En ik denk, ja, we moeten iets doen, we kunnen niet zo stil blijven zitten. Dus we hebben iets bedacht, ja, om ouderwetse soep met vet en merg en zout en vlees voor onze ouderen weg te geven. Kijk, en wat is dan nou het verschil tussen de soep van nu en een ouderwetse soep? En dat kan ik misschien dan beter aan jou vragen. Tegenwoordig heb je veel meer gebonden soepen. En vroeger ook bij oudere mensen, opa's en oma's, aten vooral echt een bouillon met vlees en vers groente erin. Dus we gaan een grootmoeders soep proeven. Ja, dat klopt. En wat is de soep voor aankomende vrijdag? Of zijn ze beide dagen dezelfde? Ze zijn beide dagen hetzelfde. Het is vers getrokken runderbouillon met rundvlees erin en vers groente. Hey, dat klinkt al heerlijk. En hoe gaat dat werken? Hoe kunnen mensen aan de soep komen? Morgen, vrijdag dus, en zaterdag van 4 tot 6 hebben wij hier buiten, dus aan het Bolkenplein, aan de zijkant van de Gouden Leeuw, een opstelling staan waar mensen langs kunnen komen en van een tafel een tasje kunnen pakken met daarin een half liter of een liter soep. En dan is de bedoeling natuurlijk dat ze die naar opa en oma brengen, of naar papa en mama. Hè. Dat is de... Ja, dat is de bedoeling. En hoeveel werk zit er dan nou in die soep? Ja, een beetje snijden, een beetje koken en daar zijn we een paar dagen mee bezig. Ik ga jullie heel veel plezier wensen de komende 2 dagen, ook al mag je het dan niet aangeven, maar ik denk dat je heel veel leuke reacties gaan krijgen. Oh ja, zeker, als je iets voor elkaar kunt doen. Wij kunnen gewoon wat dingen doen nog en die mensen zitten gewoon thuis. Dat zou verschrikkelijk zijn voor mij, maar ja goed, het is niet anders. Dus als we iets voor anderen kunnen doen, dat doen we graag. Dat doen we normaal ook, hè, in de horeca. Ja. Veel andere mensen. Ja, graag voor andere mensen zorgen. Dus vrijdag en zaterdag aankomend, dan kunt u hier uw soep ophalen. De Gouden Leeuw aan de kant van het Bolkenplein. Tussen 4 en 6. Vond u dit nou een mooie video? Dan even abonneren en een blauw duimpje zou leuk zijn. En tot de volgende keer.